Het leuke is dat je op die mooie plakken komt. Minder leuke daarvan is wel dat je het alleen nog meid ziet. Dat je net ze kennen. Ja, het is hij er van maar je nou is zo mooi. En, of dan bel ik en hing ik in de hang met de koker met de palmbjam en dat is zo mooi. En denk van shitje. Ja, dat is wel een nadeel. Maar alles lijkt zo dicht op elkaar. De positieve en negatieve dingen in dit leventje. In een moment denk ik van, goh, wat geweldig wat ik ontwaan ben. En in het andere moment denk ik van, ik ken zelf, wat ben ik mee bezig? Ja? Ja. Ja, het is volle geld en het is protégé in de wereld. En ja, en ik ging gewoon, ik ben zo geboren. Het is net eerlijk, ik ben zo geboren en... Maar ik ken de goede dingen met waans, dat denk ik maar wel. Maar heeft u een plan? Was het maar niet geld waar worst? Ja, ik wil graag goede dingen met waan. En ik ben gewoon fantaseren. Ik ga nog tijd genoeg om daarover van nou jou het een goede doen. En dat is het enige wat ik nog dwang kan. Het is voor mij wat het gevoel dat ik mezelf, mijn schuldgevoel wat al keepje van nou ja, het is net eerlijk, ik ben zo geboren. Maar in de toekomst wil ik wel wat andere dingen doen, ja. Wat geld hoest er net mee te werken, of wel? Nou, eigenlijk net. Nou ja. Je wil altijd meer. Meesten willen altijd meer. En ik zou nou wel leven kunnen in Friesland van het geld wat ik nog heb. Maar ik zou net terug leven kunnen als ik nou leef van een paar jaar. Meesten willen gewoon meer. En ik wil ook meer. Ja. Meer geld? Ja. Als dat wist, van nou, ik hoor eigenlijk net meer. Wat bleef er dan in het leven? Omdat ik gewoon net tussen zit en niks doen. Dus het is net altijd dat het geld net genoeg is. Je zit in een race naar de top. En de top wil je dan halen, dat is mijn doel. En dan wil ik net ophouden omdat ik er nog geld heb. Nee. Het is nog steeds... Soms behaal ik ervan dat ik dit doe en dan heb ik heimwee. En dan, maar het lukt ook altijd om me. Van nou, als het nou dit doet, dan doe dit. En dan, ja. Het is ook wel heel verleidelijk. Doutzen had voor haar werk een huis in New York en eentje in Parijs. Verder leeft ze in luxe hotels. Ik vind die luxe wel heel belangrijk op zich, want in het leven is wel hectisch en dan maakt eigenlijk net niks markeren op zich, gewoon het rustpunt. Maar dat is heel belangrijk naar zwierendij. Ja, het is natuurlijk wel heel luxe, maar ja, ik vind het wel heel belangrijk. Ik vind het wel een goede investering. Betellen ze het zelfs? Ja. Is het net verrekt het duur? Ja, het is heel duur. Maar ja, het is een soort investering, zou ik wel zeggen, want dan krijg je het weer waarom. Maar als goede shows, dan krijg je het weer mij waarom. Maar soms ging ik gewoon leven naar restaurants waar ze gewoon echt, ja, dit is wel lekker, maar wist je weer al even die lietse dingetjes en ja, dit is wel mooi, maar ik bedoel, dan kies ik gewoon lekker wat naar eten en dan hoeft het net zo chic en snapst? Dus, ja, vind ik gewoon leuker soms. Oh, het is hier? Non so, perché gliel'hanno aggiunto dopo e ce l'ha dietro, mi deve mandare. Was het witte? Het is €108. Sì. Qui c'è qua il foglio, c'è però queste tre cose qua, quindi io porto qua. Scendete al primo. Al primo ha due torri e quindi noi siamo in cima ad una delle torri. Quindi per raggiungere altri punti Ze hebben de prijs zien. Let wie is er van de morgen op, Doutzen? Zo'n horen. En ik ben hier net kleer van worden. Het is een hele drukke dag. Wat moest nog meer doen, Jood? Nog een show van Alberto Ferretti, dan nog 12 fittings en een casting en een rehearsal van Dolce Gabbana. En morgen? Dat weet ik nog net. Ik weet de dag van morgen nog net van Johan Oren. Hoe lang kun je ze eigenlijk volhouden? Ik ga gewoon zicht op een eind. Gewoon naar Parijs is gewoon het einde. Dan keer ik even een paar dagen naar huis, lekker rustig. Dus
dat houdt me wel geen, dus is maar ja, net langer dan dat. Als het echt een dag langer is, dan start ik helemaal in. Het is haast ongezond, hè? Ja, het is heel ongezond. Ik heb net tijd om gezond te eten. Ik ben juist even naar een biologisch winkeltje geweest om even het walnoot mis te halen. Ja, dat is tenminste even wat ik soms binnenkrijg. Zo, hele winkel leeggekocht? Hoi, gezond. Stroopwafels. Wist wel een keer haast flauwval? Ja, ze krijgt wel. Hij heeft zo'n zin in wat en wist er misselijk van. En dan kies, maar ik ben er wel aardig sterk. Als die orenvaamkes die heel tin ben, dan helemaal niks om bij te zetten. Ja, lovely. How are you doing, darling? Treien Ierlien slagen Duitsen voor de HAVO. En eens hoe ze doen naar de PABO, maar dat roen ietsjes oors. Want om wat bij te verdienen sturen ze een paar vakantiekiekjes naar paparazzi-models in Amsterdam. En die zeggen haar wel zitten. Nou is ze een van de meest ontsprekende modellen en verdient ze bakken maar geld. Hoe volle krijgt, dat was ze net zeggen. Is er nou nog een soort vreun hier in Jestermar? Je Trientje naar Knienke. Die ben hier. Ja, die ben hier. Maar nee, die ben een in Grains. Dus het is gewoon heel moeilijk om elkaar te zien. En Trientje en ik ben al vriendin van 4 jaar, denk ik. Ja. En, maar ja, we hebben altijd ons eigen ding. En we e-mailen wel. En ja, maar het is gewoon moeilijk. Het is gewoon heel moeilijk. Geen mensen nou ook oors maar daar om? Meestal bestel je gewoon heel oors. En dat maakt het wel dat je net meer weet hoe je het waar maakt. Maar hoe beslussen die dan oors? Nou ja, en dan... Ja, en dan ben je aan het reizen. En hoe is het? Dus ben ik nieuwsgierig, maar wel heel leuk, ja? Ja. Maar... meestal bestel je oors en dan wil je ze gewoon blijven. Maar terug dat meestal je oors zorgen, wordt het zo moeilijk. Dit ben al mijn foto. Dat is echt de allereerste foto. Spannend? Ja, ik wist niet wat ik daarvan verwachten moest. Hoe is dat nou om zo rond te zien? Ja, dan denk ik... Ja, ik ben wel veroordeeld dan in mijn gezicht, dacht ik. Op gewoon een manier waarop mensen foto's maken misschien. Een soort mensen die zelf wel zeggen, ja, dat is een beetje mooi wezen voor de camera. Maar, ja, maar dat is net zo. Maar hoe leer je nou zo'n vak? Ja, je kunt net echt van een squale gaan. Nee. Maar ja, ik had er wel echt zelf verkozen om mijn foto's op te sturen naar het bureau. En ik wist niet dat het zou worden zo, ja. Ik dacht, ik wil gewoon bijbaan zijn in Nederland. En ja, want dat reizen hiek naar tocht en dan zeg ik wel wat je op. Maar ja, je leert gewoon terug te dwaan, denk ik. Als ze me dit al verteld, dan hiek ik hier begonnen.